deze video is opgenomen voor de grote chaos in mijn huis. Dat was dit. Oh, oh. Mijn god, Henkie, wat is hier gebeurd? Roy. Wat is hier gebeurd? Wat heb je gedaan? Maar toch veel kijkplezier. Weet je, ik moet misschien echt een keer foto's op gaan hangen van mezelf. Er hangen nu gewoon altijd foto's van vreemden hier. Een foto van mij zou daar toch veel leuker staan. En een foto van een donut en Roy en John Peter. Oh, wat leuk. Hallo, oh, eens kijken. Leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Henkie. Nou, wat heb ik toch zoveel zin. Ik weet het. Ik heb zoveel zin in vandaag. Jullie kennen het verhaal wel inmiddels. Wat een boos gezicht, hé. Maar moeten jullie zien. Deze video heeft gewoon zoveel weergave. Ik zeg zoveel omdat ik eigenlijk nu niet weet hoeveel die exact heeft. En dan ben ik zeg maar veilig dan dat ik het niet fout zeg. Maar zoveel al. Stuur me even een duimpje omhoog op deze video. We gaan voor 5000 likes. Dat heb ik nog nooit gevraagd. Dat is zo ontzettend veel likes. Dat gaan we gewoon proberen. En comment even jouw favoriete moment in de video. Als je die video kijkt. Met in de comments en zo. Ja! En nu ga ik lekker een nootmuskaatkoekje eten. Ah, kijk eens. Het is volgens mij... Ik heb even een nootmuskaatkoekje zitten eten. Alleen volgens mij... Ja, het is alweer avond aan het worden. Ik ben eigenlijk zo moe. Ik denk dat ik maar eventjes ga slapen. Maar wel lekker op de bank, want ik weet niet waarom. Ik vind dat ik heb gewoon even zin om... Of op deze lekkere stoel hier. Maar ik ga denk ik even lekker op de bank slapen. Ah, ik ben zo moe. Dan ga ik daar nu weer verder kijken. Is dat beloof ik. Ah, ik ben zo moe dat ik al gewoon om kan van... Neem je donuts. Nootmuskaatkoekjes. Oh, kijk eens. Oh, nee, een haaienpanto. Oh, nee, we moeten er snel heen. Ik weet waar het is, ik herkende de boot. Oh, wat is het? Het is alweer bijna ochtend. Ik heb de hele nacht geslapen. Oh, we moeten snel de panto gaan redden, want hij ligt in het water, kijk eens. Oh, dat kan toch niet anders. Mijn panto ligt vast. Oh, wow. Mijn panto ligt in het water, jongens, kijk eens. Oh, we moeten hem snel redden. Oh, kijk eens. We zijn er. Hier is het. Hier moest het zijn. Oh, ik ben zo snel gegaan. Au, ik kan toch niet mijn panto zo in het water laten zitten. Oh, hou eens even. Er klopt hier iets niet. Wacht even, ik zit in een midlife crisis. Jezus, ik rijd mijn panto even aan de kant. Ik ben mijn panto aan het rijden door, die ligt in het water. Jezus, ze willen ze helemaal dat ik mijn panto aan de kant zet. Hebben ze niet door dat ik hem aan het zoeken ben? Oh, dat ik hem niet kan vinden. Zo, ik zet hem al hier neer. Nou, sorry. Ah, maar dat klopt hier iets niet. Maar nu ben ik het kwijt. Het lag op het puntje van mijn tong. Maar mijn panto dan? Wacht. Mijn panto in het water. Maar... Oh! Nu snap ik het. Het was natuurlijk gewoon een droom. Mijn panto ligt er. Ik ben hier in de panto naartoe gereden. Hoe had ik dat nou niet eerder door, hé? Wat stom. In ieder geval gelukkig dat de panto niet in... Ik dacht dat een haai hem op ging eten omdat hij in het water lag. Waar ben ik überhaupt? Ja, ik weet al waar ik ben, maar wat is hier allemaal te doen? Zo, hé. Wat een coole plek eigenlijk. Met allemaal coole schepen zou ik zo'n groot schip kunnen monteren. Ah, moet je zien. Ah, met allemaal containers. Als ik dat zou kunnen monteren... Ah, oh, dat had zo cool kunnen wezen. Oh, wacht, dit is helemaal geen schip trouwens. Ik denk dat dit een schip is, maar moet je zien, dat schip is helemaal daar. Oh, oh, kijk daar. Wauw, ik dacht dat dit schepen waren. Wat is dit? Wat is dit nou voor voertuig? Wat hoog, wat cool. Ah, hey, Jotten. Ah, zou ik eens kijken. Oh, wat is dit cool gedaan, hé. Oh. Ah, zo, hé. Hey. Waarom moet ik hier nou altijd invallen? Waar is het ook weer? Oh, helemaal daar! Oh, wat een cool ding! Ah, ik wil erop klimmen. Ah! Even kijken hoor, wat is dit allemaal? Oh, oh! Voorzichtig! Even... Hij is ook zo hoog! Kijk eens, wat is die cool! Oh! Hier kan ik misschien wel... De deur staat open! Ah, wat een stuur is zo en...
Twee hendels. Ik ga eventjes zitten hoor. Zit daar, deurtje dicht. Doet hij het? Tuurlijk doet hij het. Oh, kijk eens. Moet jullie zien. Wat is hij cool. Kijk, hij kan naar beneden. Ah, dat is toch hartstikke leuk. En hij kan ook weer omhoog. Nou, wie wil dat nou niet hebben in zijn auto? Misschien kan ik hier de Panto mee vervoeren, kijk eens. Hoe leuk ze dat zijn. Alleen, hoe krijgen we hem erop? Panto, hoe krijg ik jou hierop? Nou, dat gaat niet lukken. Ah, ik hoor even een ritje mee. Ik neem één ritje mee, kijk eens. Eentje, meer niet, beloof ik. Zo, wat is hij traag, hé. Nou, moet je zien, ik ga volle snelheid nu. Oh, hij gaat nog iets sneller. Nou, dit is toch veel te traag. Hoe willen die mensen hier nou lekker mee werken? Die moeten toch ook hun werk afkrijgen op één dag? Dat gaat toch helemaal niet lukken zo? Hier, als ze nou heel snel moeten zijn, omdat er ergens echt een container naartoe moet. Dat wil toch niet lukken? Nou, dit is toch echt, echt veel te traag, hé? Ik moet hier iets aan doen, kijk eens. En niet voor mezelf, echt niet. Ik moet hier wat aan doen voor alle werknemers die hierin moeten rijden. Dat gaat veel te traag. Zo, hé, dit vind ik een mooi plekje hier. We gaan even hier stilstaan. Zo. Nou, kijk eens, ik ga jullie even kijken. Ik heb natuurlijk mijn noodkit bij me, waar ik altijd extra hamers en zo in heb zitten. En weet ik veel wat. Kijk, de extra wielen staan hier al. Oh, we gaan hier toch even wat beters van maken. Kijk, dit vind ik wel een beetje traagjes. Ja, zo. Oké, kijk eens, hij is helemaal geüpgrade nu. Alleen de kleur moet nog aangepast worden. Maar ik heb hem in ieder geval eens goed sneller gemaakt. Ik heb de motor aangepast. Kijk, hier zit een nieuw luikje en zo. En in het luikje zit een uber, super, duper motor. En misschien zelfs een Yankee Boost button. Maar dat weet ik niet zeker. Dat weet ik eigenlijk wel zeker. Niet zeggen, maar hij zit erin. Ik moet alleen nog een kleur doen. En ik dacht aan zo'n mooie kleur voor deze. Jullie gaan het vast niet geloven. Oké, kijk eens de kleur dat het is geworden hier. 3, 2, 1. Het is natuurlijk... Geel. Ik maak deze geel. Ja, weet je, nee, ik dacht ik ga een keer een andere kleur doen. Deze kleur die is ook heel mooi. Ja, tuurlijk niet. Ik heb jullie te pakken. Hij is natuurlijk gewoon roze. Zijn jullie gek? Ik ga hem toch niet geel maken? Welke kleur zou nou geel? Ja. Ja. Geel. Lelijk. Roze is natuurlijk gewoon de mooiste kleur die er is. Dus daar, vandaar. Ik dacht, ik maak even een grapje. En ja, ik heb hem helemaal gespoten opnieuw. En ja, alleen voor een grapje. Dat is leuk. Maar goed, zullen we er eens een testetje mee maken? Kijk eens, dat is toch... Dat lijkt me toch altijd zo leuk om te doen. Oké, nou, wat ik gedaan heb. Ik heb hem, zeg maar, op eerste instantie. Het lijkt alsof hij niet verandert. Dus je ziet duidelijk geen verschil naast het hele feit dat hij roze is. Maar je gaat nog steeds zo ontzettend traag. Maar, als we dan even naar de goede plek gaan. Oh, is dat hier? Nee, dit vind ik nog geen goede plek. Oh, oh jij. En dan hier naar rechts. Oh, hier zit ook een leuke auto. Kijk, die vind ik ook leuk. Als we dan rustig hierheen gaan, dan heb ik een toevoeging. Oh, hier is een muur. Dat is een muur. Hey Panto, leuk dat je er nog staat. Tot zo. Ik heb het eigenlijk nog niet getest, dus dit is gelijk een eerste mooie test, kijkers. Maar goed, we zetten heel even de power boost aan. Oké, die is aangezet. En dan nu, kijkers, nu is het moment om even te testen. Kijk, hij gaat dus achteruit al twee keer zo snel. Laten we maar gewoon testen, zou ik zeggen. In 3, in 2 en 1. Oh jee, hij gaat al snel. Hij gaat al heel lekker snel. Misschien wel iets te snel, kijkers. Ik heb nog geen boost button ingedrukt. Oh, dit is nog zonder een boost button. Oh god, er zit hier iets. Oh, oh, help, help. Oh, laat me tegen. Zo, hé. Ik heb de Henky boost button nog helemaal niet ingedrukt. We kunnen dat ook nog even testen natuurlijk. Dat gaan we gewoon doen. Nou, oké, hoor. We zijn er weer. Het heeft trouwens heel even geduurd. Het ging best wel snel met de nieuwe upgrades. Kijk, en dan driften we op ons plekje. Wauw. Zo, zagen jullie dat? Oké, we gaan weer opnieuw testen. Nee, 3, 2, 1. En nu doen we ook de Henky boost button aan in 3, 2, 1. Oh jee, dat ging niet helemaal goed. Oh jee. Oh, niet het water. Niet het water. Nee. Kijk eens. Pauw. We staan hier weer. Ik heb dat zo snel gedaan. Ik heb het absoluut niet een hele dag opnieuw overgedaan. En de camera gewoon niet aangezet hoor. Maar goed, dan gaan we weer kijken. Dus in 3, 2, 1. En ik heb een tactiek, denk ik. We gaan het eerst proberen met de Henky. Dus handmatig op gang komen zoals dit. En daarna pas de Henky boost button. Handmatig. En boom. Oh. Wow. Wow. Oh jee. Help. Oh. Kijk eens. Oh nee, we zakken. We zakken langzaam, kijkers. Oh jee. Help. Oké, kijkers, ik heb de oplossing gevonden hoe we deze gaan redden.
De manier hoe we deze hieruit gaan krijgen is... Pa-pa-pa-pa! Ik heb er gewoon nog geen gemonteerd. Ik dacht, weet je, als eentje niet goed genoeg is, is twee wel goed genoeg. Dus ik heb er nu nog eentje gemonteerd. Ah, wat is het zwaar eigenlijk, hé? En met deze ene ga ik de andere eruit halen. Ik had deze eigenlijk groen moeten maken, besef ik nu. Maar we gaan proberen in. Bam! Gered! Toch? Toch? Het wil niet lukken. Kijk eens, alles wat ik probeer gaat fout. Misschien als ik hem nu heel hard met de Enki Boost button ga drukken. Oh. Ja! Bam! Nee! Kijk eens! Oh nee! Oh, wat heb ik gedaan? Oh, wat heb ik gedaan? Wat is hij? Nee! Nee! Oh, nu komt de droom toch nog uit. Hij lijkt wel blauw onder water of paars. Een van mijn voertuigen is onder water terechtgekomen. Bij een schip, maar dus, ik weet niet of dit de locatie is. Zolang er maar geen haai aankomt, snel eruit! Twee keer in het water, achter elkaar. Maar weet je, we hebben er tenminste nog één. Met deze gaan we toch één keertje proberen en dan vind ik het mooi geweest. Oké, we gaan het gewoon nog een keer proberen. Daar gaan we, daar gaan we. Weet je, ik zeg altijd, ik ga andere mensen helpen. En vervolgens ga ik gewoon zelf heel hard vliegen en rondrijden met de wagens. Dat doe ik altijd, maar dit vind ik wel leuk. Oh jee, push button, boom! Au, au! Nou weet je wat, ik neem hem gewoon lekker mee naar huis. Zo, want deze plek hier, die is helemaal stom. En daar kan ik helemaal niks mee doen. Dus we gaan nu door, zo. Tot de volgende keer. Au! Auw. Nou, hé. Hey. Hoe kom ik hier nou uit? Kijk eens, wat heb ik nou weer gedaan? Ik wist niet dat dit ging gebeuren. Oh jee, kijk nou wat er gebeurt. Oh, pas nou eens op, gek. Oh, nou weet je, dit is verloren hoop. Kijk eens, dit is verloren hoop. Oh ja, helemaal terug moeten rennen omdat die stomme vrachtwagen ding vast zit, weet je. Ik laat wel eens zien hoe een echte auto die sprong zou maken. Hoe een echte auto, kijk, die was ook heel goed, want ik heb hem gemonteerd. Maar hoe een echte klasse auto zo'n sprong als dat zou maken. Ik ga het laten zien met de Panto. Go, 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 go. Oh, oh, oké, daar gaan we. Oh, ik moet heel voorzichtig zijn. Oh, oh, go! Oh! Kijk, en dan, bam! Dat is hoe de Panto het doet. Dat is hoe klasse auto's het doen. Kijk eens, yeah, yeah! Oh, maar nu staan we zeker hier weer vast. Kijk! Yeah! Bam! De Panto kan alles. De Panto is een Mastercraft auto. En die kan tegen alles op. Hier kunnen we zelfs hier doorheen. Hoppakee, nou, en dan driften we. Ah! Maar ja, kijk eens, het was wel een jottem leuk avontuur. Het is een beetje jammer dat, dit is gebeurd, toch, Truck? Ja, hè? Nee, dat vind ik ook jammer. Maar tot de volgende keer, auto's. Ze lossen het zelf wel op, dat probleem, toch? En zo ver van huis was ik eigenlijk al die tijd niet, hè? Weet je dat dit best dicht bij mijn huis is hier? Zo, hier, we zijn er inmiddels al. Kijk, moet je zien. Hier naar links. Oh, het eindigt altijd weer bij mijn huis. Met een heel vredig einde. Altijd heel succesvol verhaal heb ik altijd te vertellen. Ik had eigenlijk veel andere dingen gepland, want ik moest nog steeds mijn lekkage fixen. Maar dat heb ik nog steeds niet gedaan. Maar dat maakt niet uit. Ik hoop dat jullie het allemaal een superleuk avontuur vonden. Ik in ieder geval wel. Dan ga ik lekker nu even donuts en nootmuskaatpuntjes eten. Dank jullie wel voor het kijken naar deze video. Kijkers, ik hoop dat jullie het leuk vonden. 5000 likes. Comment je favoriete moment van deze video. Dan spreken jullie later. Glaasje water. Tel tot 4, flesje bier. Tot de volgende keer. Doei. Yeah.